nos te dembo punto de enfoque, we minta dembo punto de enfoque, manera ya nos indicabo. Nos ting pareja knops, manera nangabing, tabira famoso aqui na Corsou, ora bo escucha pareja knops, ta eminência nang es nang ko ya a demonstrar conhecimento de lei. Camina nang te funcionar na Holanda e aqui na Corsou nang te e nós aproveitar a ocasião que a we meinta para ting e pareja knops cerca nós aqui dentro studio cerca nós dentro ponto de enfoque. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, wil ik jullie vriendelijk bedanken voor de acceptatie van mijn uitnodiging vanmorgen. Graag gedaan. Ja, heb ik al gemerkt dat jullie geen ABN Nederlands praten. Dus het wordt ook voor onze burgers wordt het makkelijker eigenlijk om van morgen om onze conversatie eigenlijk te begrijpen. Ja? We zullen langzaam spreken. Ja, voel ik fijn. Ja, zullen jullie langzaam raken? Langzaam spreken. Ja. Dus dan kan iedereen begrijpen wat we aan het praten zijn. Jullie zijn hier op Curaçao. Die Babel. Ja, die zaak Babel, die is eergisteren, als het goed is, waren jullie daar. Dus zou ik wel enkele vraagjes willen stellen. Bijvoorbeeld, waren jullie bezig en heeft iedereen zich afgevraagd, hey, waarom hadden die mensen 3 uren nodig? Was dat noodzakelijk? In dit geval wel. Ook al is het een regiezitting. Een regiezitting is een zitting waarbij je alleen spreekt over onderzoekswensen. Hebben wij het Hof openheid van kaart gegeven, duidelijk gemaakt, ook aan het Openbaar Ministerie, waar we mee bezig zijn, welke onderzoeken we hebben uitgezet, welke onderzoeken nog lopen, waarvoor wij aan het Hof tijd hebben gevraagd om die te kunnen afronden. We hebben het Hof gevraagd om getuigen te mogen horen en we hebben het Hof gevraagd onderzoek te doen naar de start van deze zaak. Want daar zijn veel vragen over. En die onderzoeken zijn nodig omdat de heer Schotten en mevrouw Van der Dijs stellen dat de vorderingen van het Openbaar Ministerie niet juist zijn. En in ons rechtssysteem hebben we het recht als verdachte om met alle mogelijke middelen verweren op te werpen. Om duidelijk te maken dat je onschuldig bent. Dus jullie hebben 4 onderzoeken gevraagd. Als ik mag vragen, zijn er twijfelen in die onderzoeken? Die onderzoeken die jullie hebben gevraagd? Jullie hebben 4 onderzoeken gevraagd? Het is lastig om daarop vooruit te lopen, maar misschien dat Giet-Jan daar misschien iets van kan zeggen. Ja. Nou, het zijn onderzoeken die tot dusver niet zijn gedaan op verzoek van de verdediging. Dus het zijn nieuwe onderzoeken. Het zijn onderzoeken die op dit moment door een 6-tal deskundigen, gerenommeerde deskundigen, op ons verzoek worden gedaan. Op een 4-tal verschillende onderzoeksterreinen. Dat is niet eerder gebeurd, dat is nieuw. We hebben ook openheid betracht, wat mevrouw Knoop zegt, aan het Hof en het Openbaar Ministerie, om te laten zien waar we mee bezig zijn, omdat we niets hebben te verbergen. Als je op iemand bijstaat die onterecht is veroordeeld, dan heb je ook niets te verbergen. Dus we hebben meteen openheid van zaken gegeven. En daarom heeft het zo lang geduurd op de regiezitting, omdat we ook het Hof wilden vertellen en het Openbaar Ministerie waar wij in de afgelopen 2,5 maand mee bezig zijn geweest. Je moet zich voorstellen, wij zijn in juli gevraagd door de heer Schotten en mevrouw Van der Dijs om hen bij te staan met een nieuw team van advocaten. Hebben we ja op gezegd. We hadden maar heel korte tijd, 6 of 7 weken, om ons in dit grote dossier in te lezen. Want we moesten eind augustus aan het gerechtshof, het Hof van Justitie, opgeven welke onderzoeken wij nog wensten. Ze heeft heel veel tijd gevergd. Maar we wilden op die regiezitting dus die openheid geven. Daarom heeft het zo lang geduurd. En, wat mevrouw Knoop zegt, je moet natuurlijk ook motiveren, uitleggen waarom je dat onderzoek wil. Naast ons eigen onderzoek hebben we ook onderzoek gevraagd via het Hof. En daarom heeft het zoveel tijd gevergd. Het was dus duidelijk geen
inhoudelijk pleidooi. We hebben geen pleidooi gehouden. We hebben alleen maar uitgelegd welke onderzoeken er lopen, waarom ze lopen en welke onderzoeken wij van het Hof wensen. Ja, interessant is dat een van die onderzoek gaat over het verleden en hoe politieke partijen op Curaçao en de Nederlandse Antillen werden gefinancierd. Ja, dat klopt. Ja? Ja. Dus een van de onderzoeksterreinen die niet eerder zijn aangeboord in deze zaak. Dat houdt natuurlijk verband ook met het feit dat als je iemand beticht dat hij een onjuiste financiële constructie zou hebben opgezet, dat je natuurlijk ook moet onderzoeken hoe dat in die tijd ging. En we hebben dus een aantal deskundigen gevonden die dat kunnen onderzoeken om het Hof straks uit te leggen wat er in die tijd gebruikelijk was bij het financieren van politieke partijen. En dit is een heel belangrijk onderwerp, omdat dat natuurlijk ook het politieke stelsel raakt, dat er in die tijd van de feiten die aan de heer Schotten en mevrouw van der Dijs worden verweten, aan de orde was. Dus een van de vele onderzoeken die wij op dit moment uitvoeren. Oké, een van die, maar jullie hebben verzoek gemaakt eigenlijk om 4 onderzoek. Eigenlijk hebben jullie die verzoek gemaakt bij de OM. Welke zijn die 4 onderzoeken die gedaan moeten worden? Het eerste dat we zelf hebben uitgezet is onderzoek digitaal. Dus de digitale onderzoek naar de gegevens die destijds op de harde schijf van de computers van de heer Schotten zich bevinden. Het tweede onderzoek strekt zich uit over de financiële boekhouding van de heer Schotten en van mevrouw van der Dijs. Het derde deel betreft de deskundigen die we willen laten horen, die door ons zijn ingeschakeld om hun rapportages te schrijven en ze dan te laten verantwoorden op zitting bij het Hof. En als laatste ziet ons verzoek aan het Hof, dat onderzoek hebben we zelf nog niet uitgezet, maar aan het Hof gevraagd om na te gaan welke elementen een rol hebben gespeeld bij de start van deze zaak. Want daar hebben wij en de heer en mevrouw, of de heer Schotten en mevrouw van der Dijs kritiek op. Ja. En dat raakt de ontvankelijkheid van het OM. Hebben zij met een wijze waarop de start van deze zaak is geweest, hebben zij daarmee het recht gehad om de heer Schotten en mevrouw van der Dijs te vervolgen. Maar verzochten jullie ook de opdracht van de gouverneur en PG om veiligheidsonderzoek? Ja, klopt dat ook? Ja, dat klopt. Kijk, onderdeel natuurlijk van een rechtsstaat is dat de overheid heeft een machtsmonopolie. En dat machtsmonopolie moet natuurlijk alleen worden gebruikt als de regels worden gehandhaafd. Dat geldt voor iedere burger. Een strafzaak is zeer ingrijpend voor een mens. Het kan je hele leven veranderen en ruïneren. En dat betekent dus dat je altijd in iedere zaak moet nagaan. Dat ben je verplicht, ook als advocaat. En eigenlijk ook de rechter en het Openbaar Ministerie, om te kijken of de overheid op de juiste wijze haar macht heeft uitgeoefend. Er zijn in deze zaak aanwijzingen dat er vanaf de start van deze zaak tot aan het onderzoek in de strafzaak, dat daar die bevoegdheden niet juist zijn uitgevoerd. Dat moeten we onderzoeken. Dat kunnen we niet laten liggen. Ik kreeg van de week terecht de vraag van een journalist van de NOS, die zei, ja, is de heer Schotten en mevrouw van der Dijs niet beter af bij een vrijspraak? Niet bij een uitspraak waarin wordt vastgesteld dat het onderzoek niet reglementair heeft plaatsgevonden. Dat vond ik een hele goede vraag, want natuurlijk gaat het om het aantonen van de onschuld van deze mensen. Maar wij hebben de taak als advocaat om ook bij het Hof aandacht te vragen voor dat voortraject. Omdat als we dat niet doen, dan kan de overheid in een andere situatie op dezelfde wijze de rechten van burgers schenden.
Dat kan mij gebeuren, kan u gebeuren, kan iedereen die nu thuis luistert. Iedere burger op Curaçao kan dat overkomen. Dus dat is onze taak. En onze taak is dus niet om een spaak in het wiel te steken van justitie. Wij moeten ervoor zorgen dat de integriteit van de rechtsstaat hier wordt bewaakt. En ik vind het een bijzondere eer, en dat meen ik oprecht, dat wij met ons team hier dit mogen doen. Dat wij van het Hof verlof hebben gehad. We hebben groot respect voor het Hof van Justitie hier, die onder moeilijke omstandigheden haar werk doet. En ook het Openbaar Ministerie, omdat we hier natuurlijk te maken hebben ook met een andere rechtsculturele achtergrond dan in Nederland. En wij hebben vaker, gelukkig, en ja, zeker wel met bijzondere eer zaken hier mogen doen. Wij vinden het een voorrecht om hier een bijdrage aan de rechtsstaat te mogen leveren. Want waar het om gaat is dat uiteindelijk er een product in dit strafproces wordt afgeleverd dat staat voor recht, rechtvaardigheid. Als ik goed begrijp, betekent dat ook, bijvoorbeeld, bedoelt u daarmee ook een memo die lekt uit de media, uit de VDC-kluis, is iets zo normaal? Is het normaal? Nou, we willen niet te veel ingaan op de inhoud van de zaak. Ik begrijp heel goed uw vraag, het is een hele goede vraag. Tijdens ons pleidooi. Want ze onderzoeken die dingen niet. Dat is, daarom nou, in zijn algemeenheid zou je kunnen zeggen dat als er een strikte afspraak ligt tot geheimhouding, dan is het wel heel vreemd als iets dan toch niet geheim wordt gehouden. Laten we een voorbeeld geven. Als wij bankieren bij een bank, dan weten we dat de gegevens van onze bankrekening geheim behoort te blijven. En dan is het vreemd als de gegevens van jouw bank bijvoorbeeld plotseling op het internet verschijnt. Dus als dat gebeurt, is dat niet regulier, is niet normaal. En dat is iets wat onderzocht moet worden. Ja, mevrouw Knoops, onder een groot deel van de bevolking heerst toch de indruk dat het hier om een heksenjacht gaat. No? Wat vinden jullie daarvan? Dat is een lastige vraag. Ja? Dat is een lastige vraag. Dat kunnen wij moeilijk beoordelen. Ja, no? Of er sprake is van een heksenjacht. Heel misschien zou je kunnen spreken van misschien een politieke invloed op dit proces. Maar de advocaat-generaal heeft ter zitting openlijk gezegd dat dat in zijn visie niet zo is. Maar ik sluit het niet helemaal uit. Als ik mag vragen, hoe ervaren jullie nou het werken in onze rechtssystemen? Want ik neem aan dat er verschillen zouden zijn tussen het Nederlandse systeem en het Curaçaose systeem. Hè? Wat kunnen jullie daarvan vertellen? Ik zei zojuist al, wij zijn Nederlandse advocaten. We beschouwen het als een bijzondere eer om hier te mogen optreden. We hebben enorm respect voor de rechterlijke macht op dit eiland en ook het Openbaar Ministerie die onder vaak moeilijke omstandigheden, laat ik dan ook zeggen politieke omstandigheden, haar werk moet doen. Dat betekent dat je hier toch te maken hebt met een andere rechtsculturele achtergrond en atmosfeer waarin de rechterlijke macht moet werken. Ga je heel specifiek naar de vraag, wat zijn de verschillen? De rechtsregels zijn grosso modo in grote lijnen hetzelfde als in Nederland. Maar u merkt bijvoorbeeld dat de situatie in de gevangenis hier, waar wij veelvuldig zijn geweest, beduidend afwijkt van Nederland. Het omgaan met gedetineerden. Een aantal procedures zijn anders dan in Nederland. Een voorbeeld is, we hebben deze week de zaak van Freilon Pieter behandeld. De man die al 10 jaar onschuldig vastzit hier op het eiland, nadat hij dus in 2006 ten onrechte is veroordeeld. Dat is een procedure waarbij een zaak wordt heropend. Althans, dat vragen wij met ons project. Het Innocence Project. Dat ten onrechte veroordeelde bijstand verleent. Mensen die het ook niet kunnen betalen, verlenen wij dus bijstand. Hier is het zo dat het Hof van Justitie
die zelf veroordeeld heeft, beoordeelt of een zaak heropend wordt. In Nederland doet dat de Hoge Raad der Nederlanden in Den Haag. Dat is een instantie die niet veroordeelt, maar die staat daarboven. En dat is al een groot verschil, omdat het Hof van Justitie, die eigenlijk de veroordeling heeft gegeven, zelf moet beoordelen of een veroordeelde het recht heeft op een nieuw proces. Dat is een heel groot verschil met Nederland. Dus binnen het Koninkrijk zijn er dus verschillen. Een ander groot verschil vind ik, en ik vind dat dat echt veranderd moet worden. Hier is het zo dat in eerste instantie 1 rechter oordeelt en kan levenslang opleggen. Dat gebeurt hier ook regelmatig. Meer dan relatief gezien in Nederland. In Nederland is het zo dat de eerste aanleg zijn 3 rechters. En onze ervaring, 3 rechters, zeker in dit soort zware zaken, kunnen vaak een meer afgewogen oordeel geven. Dus er zou zeker overwogen moeten worden binnen het Koninkrijk dat de procedures gelijk worden getrokken. Eerste aanleg zou ook hier 3 rechters moeten worden, denk ik. Want stelt u zich voor, u bent rechter alleen en u moet oordelen over onschuld of schuld, levenslang of geen straf. Dat is een enorme verantwoordelijkheid voor een rechter. Voor 1 persoon. Voor 1 persoon. Het gaat om een mensenleven. Iemand die voor zijn leven kan worden opgesloten. Dat kun je niet aan 1 rechter overlaten. Dat is niet verantwoord. Dat moet je aan 3 rechters overlaten. Hoe kan het zijn dat in ons Koninkrijk daar zo'n verschil is? Dus dat zou gelijk moeten worden getrokken. Wat gelijk ook zou moeten worden getrokken is dat de Nederlandse overheid meer gaat doen met Curaçao naar de verbetering van de positie van gedetineerden. Het is schrijnend als je daar in de gevangenis ziet hoe de omstandigheden voor een aantal jongens zijn vergeleken met Nederland. Dus er valt nog veel te doen. Maar de rechterlijke macht hier, het Hof van Justitie, opereert met zeer professionele rechters, met in grote lijnen dezelfde regels, alleen verbeteringen zijn zeker van belang. Een groot verschil vinden wij persoonlijk is de kwaliteit van de politie en de opsporing, dus de recherche. De kwaliteit van het procesverbaal, dus verslagen van politie, moet verbeterd worden. Meneer Ankela heeft ook terecht bij zijn installatiereden als advocaat-generaal gezegd, we zitten met een vertaalprobleem. De verdachten en getuigen hier worden vaak in het papillamento gehoord. De rechercheurs vertalen dat zelf in het Nederlands en het komt in een verslag te staan. En daar kunnen dingen misgaan. We zien dat ook in de zaak van Fayolon Pieter. Daar is met die vertaling voor een aantal getuigen het een en ander misgegaan. Dus ook daar zal een verbetering plaats moeten vinden. Anders gezegd, wat we hier zien is bijzonder. We hebben daar enorm respect voor. Onder deze moeilijke omstandigheden de rechtspraak hanteren, dat is echt bewonderenswaardig. Verbeteringen zijn altijd aan te voeren. Ook in Nederland zeg ik erbij. Maar de grootste verschillen zitten hem echt, denk ik, in de procedure in de eerste aanleg. 1 rechter in Nederland 3. De detentieomstandigheden. En de procesgang bij mensen die ten onrechte zijn veroordeeld, die dus een heropening vragen. Zeg ik, mevrouw Knoops, meneer Schotten en ook mevrouw Van der Dijs, gaan het hoger beroep wel het Hof te woord staan. Wat is veranderd? Wat is veranderd in die zin? Nou, in eerste aanleg zijn zij enorm geschrokken van de aanklacht. En negatieve aandacht die daar overheen is gekomen. Het is dan heel lastig om het gevoel te hebben dat je daar tegenop kan boksen. Daarnaast hebben een aantal rechtsgeleerden hen geadviseerd om dat niet te doen. En wij denken in deze fase, andere situatie, dat ze er beter aan doen om dat wel te doen. Ik denk dat het verhelderend zal zijn. Met name omdat zij zeggen dat ze onschuldig zijn. Als alle onderzoeken ook uitwijzen dat het zo is, en daar gaan wij van uit, dat ze dan beter ook hun eigen toelichting kunnen geven. En dat zijn ze ook van plan te doen. En zij zullen dat doen in de eindfase bij het Hof. Oké. Als ik mag vragen,
wat voor terreinen zijn jullie specialisme? Jullie specialisme is, want hier hoor je veel, ik weet niet als het geruchten zijn of wat zijn, maar die mensen zijn goed in, die zaken van vervolging. Dus wat zijn jullie specialisme? Zou jullie zeggen? Het zijn, zonder onbescheiden te zijn, dat zijn er vele. We zijn gespecialiseerd in het strafrecht. Okay. In het internationale strafrecht. In zaken waarbij sprake is van een gerechtelijke dwaling. Militair strafrecht. Okay. Het strafrecht dat zich afspeelt binnen de internationale tribunalen. We adviseren op het gebied van internationaal strafrecht buitenlandse regeringen, parlementen. Dus het is heel breed. Oké. Gerechtelijke dwaling, gebeurt dat vaak? Pijnlijk genoeg. Ja. Vaker dan we denken. Alleen onderzoek naar gerechtelijke dwalingen in Nederland heeft nog niet plaatsgevonden. Maar als ik u zeg dat we 80 tot 90 verzoeken per jaar binnenkrijgen op ons kantoor, en wij zien dat daar een aantal van terecht ons dat verzoeken, is dat zorgelijk. Meneer Knoops heeft in 2008, 2009 een boek geschreven over gerechtelijke dwalingen in Amerika. Want daar is meer informatie over. En in dat boek komt hij tot de conclusie, en verbeter mij als ik het verkeerd zeg, dat tussen de 21 en 25% van de mensen die komen met een verzoek om een gerechtelijke dwaling te onderzoeken, ook daadwerkelijk aan het eind van de rit worden vrijgesproken. En dat is heel veel. Dat is enorm veel. Ja. Meneer Knoop, waarom een onderzoek in Zuid-Amerika? Nee, Noord-Amerika. Of Noord-Amerika. Ja. Waarom? Het onderzoek naar de oorzaken van gerechtelijke dwalingen is in de Verenigde Staten in 1999 al begonnen. Aan de Universiteit van New York. Daar is enorm veel kennis opgedaan. Die kennis is in Nederland eigenlijk nog net tot ontkenning gekomen. Dus we zijn nog in Nederland, staan we aan de vooravond van waar het nu met gerechtelijke dwalingen misgaat. Die kennis kunnen we heel goed gebruiken uit de Verenigde Staten. Die gebruiken wij in onze eigen strafzaken ook. We gebruiken heel veel deskundigen ook uit de Verenigde Staten op het gebied van DNA. Andere sporen. Bijvoorbeeld denk aan toxicologie, dus gifsporen. Maar denk ook aan pathologie, dus een analyse van sporen op het lichaam. Denk aan schotsporen. In de Verenigde Staten is er heel veel kennis opgedaan die langzamerhand naar Europa doorcijpelt. Dus de Verenigde Staten is voor ons op dat punt een voorbeeld. Wij werken ook samen met het Amerikaanse Innocence Network. Dat is een wereldwijd netwerk dat op pro-deo-basis, dus zonder dat de veroordeelde daarvoor hoeft te betalen, krijgt hij gratis rechtsbijstand van het project waarin wij dus zitten om zijn zaak te onderzoeken. We hebben op Bonaire en op Curaçao een aantal zaken in onderzoek. De zaak van Freelon Pieter is er één van. En daar hebben we dus na 2 jaar lang onderzoek vastgesteld, onomstotelijk, dat de man onschuldig is. De oud-korpschef van Bonaire, de heer Royakker, heeft op ons verzoek onafhankelijk naar het dossier gekeken. We hebben hem niets gezegd en hij is tot diezelfde conclusie gekomen. En heeft zijn bevindingen ook deze week aan het Hof gepresenteerd. Ook daar hebben we gebruik gemaakt van kennis uit de Verenigde Staten. Uit wat daar aan wetenschappelijke gegevens is naar voren gekomen. Wij vinden het ook onze maatschappelijke plicht als advocaten om ook daaraan een bijdrage te leveren. Dus we willen ook heel graag dat hier op Curaçao ons project erkenning zal krijgen van het ministerie. Zodat wij hier ook op diezelfde basis als in Nederland en in Amerika mensen kunnen helpen die ten onrechte gevangen zitten. Overigens, om terug te komen op uw vraag wat onze expertise is, kan ik daaraan toevoegen dat het wel bijzonder is voor ons kantoor en ons Knoops Innocence Project.
dat mijn collega ook hoogleraar is aan de Universiteit van Amsterdam. En vanuit zijn wetenschappelijke kennis ook bijdraagt aan de kwaliteit van de werkzaamheden die we verrichten. En dat, die combinatie van praktijkervaring en wetenschappelijke ervaring maakt het extra goed. Ja, er komen ook vragen vanuit de bevolking, personen die programma aan het volgen zijn. Vraag eentje, wat denkt u van het selectief vervolgingsbeleid van de OM op het eiland? Wat ook de mening is van een groot deel van de bevolking. Hebben jullie wel een idee? Dat is een lastige vraag. Dat is een mooie vraag. Een hele goede vraag. Ja. Die vraag stellen wij ons soms als advocaten ook wel eens. Wij werken voor het Internationaal Strafhof in Den Haag. En daar worden met name Afrikaanse leiders vervolgd, zoals u weet. Geen leiders uit het Westen. Politiek-militair leiders. En daar heeft de Afrikaanse Unie al van gezegd. En vorige week heeft Mali aangekondigd uit dat strafhof te stappen. En Zuid-Afrika. Omdat de aanklagers daar selectief te werk gaan met zaken. Ja, dus het is een goede vraag. Ga je nu naar hier, dan moet je constateren, kijk, het OM hier heeft natuurlijk een beperkt budget. Zij moeten dus ongetwijfeld selecteren. Waar het om gaat is, zolang je je selectiebeleid maar transparant, zolang je de burger maar kunt uitleggen waarom je meneer Schotten wel vervolgt en een andere politicus niet. Leg dat uit. Als je het kunt uitleggen, is het voor de burger begrijpelijk. Maar als je dat in het midden laat, dan blijft de schijn bestaan dat er sprake is van een selectieve vervolging. Dus het is ongetwijfeld zo dat het OM niet alle zaken zal vervolgen of kan vervolgen. Maar in die keuze die het OM maakt, moet ze wel naar de burger uitleg kunnen geven. Dat is belangrijk. Ja, zou je ook iets zeggen over die vraag, mevrouw? Oh nee, ik schaar mij achter dit antwoord. Ja, nee. Politiek veilig antwoord. Zeer politiek veilig. Ja. Oké, komt er nog een vraagje. Welk was het rol van meneer Gums in deze zaak? Dat is lastig, want dan gaan wij in op de strafzaak. Dat is een goede vraag hoor. Maar die komt aan de orde aan het einde van de behandeling van deze zaak, als wij toekomen aan het houden van het pleidooi. Zie ik eentje die jullie heel goed kennen. Zegt, hey, Knoops is onder meer bekend als advocaat van marinier Erik van Sagers, Wilco, Wiets en Herman, de Boys, Puttens, Michael Kuijten. Dus is iemand die jullie, of heeft heel goede ervaring met jullie, hè? Hij kent de zaken goed, zo te horen. Ja. Dat is veel, weet je, Hilversumse showbiz-moord. Ja, die is in april tot een goed einde gekomen. Was ook een gerechtelijke dwaling. Ja, zie ik hier ook de naam van meneer Geert Wilders. Behandelde ook de zaken van Geert Wilders. En, klopt, die gaat aankomende week beginnen. De zaak van meneer Wilders, die staan wij ook bij. Ja, ons kantoor heeft, mevrouw Knoop zei het al, een diversiteit aan vakgebieden waar we ons mee bezighouden. Dat zich eigenlijk wel allemaal centreert rond strafrecht. Maar we hebben één gouden regel. Wij staan voor de zwakkeren in het systeem. Dat wil zeggen de verdachte. Wij staan geen slachtoffers bij, omdat we het principieel onjuist vinden dat een advocaat aanklager is. Een advocaat is ervoor om de vrijheid van de burger te beschermen tegen een overheid die haar macht oneigenlijk aanwendt. Dat is de rol van de advocaat. Wij zijn een waakhond om de burger te beschermen. We bestaan iedereen bij die bij ons komt. We maken geen onderscheid tussen meneer Wilders of een andere persoon. Het is dus voor ons heel belangrijk om te benadrukken dat wij er zijn om in de rechtszaal ervoor te zorgen dat het dossier op de juiste wijze wordt gepresenteerd en de rechten van de burger worden beschermd. Dat is onze taak. En dat is eigenlijk het hele motto van ons kantoor. En daarom zijn wij dus voornamelijk in het strafrecht actief, omdat daar de inbreuk op de vrijheid van de burger het grootst is.
Kijk, in een civiele zaak gaat het vaak om geld. In het strafrecht gaat het om vrijheid. En het grootste goed wat we hebben is je vrijheid. De bescherming van je naam en goede eer en je naam. Goede naam en eer. De mensen die wij hebben bijgestaan in het kader van gerechtelijke dwang, zoals Martien Hunnik van de Showbiz-moordzaak, die dit jaar is vrijgesproken. Al die mensen streven maar naar één ding. En veel mensen denken dat het om geld gaat. Het gaat om vrijheid. De vrijheid is uiteindelijk het doel om maar in het systeem, te realiseren. Als je geen geld hebt, wordt het toch moeilijker? Ja, nou, ik ben al heel lang met de minister van Justitie in Nederland bezig om te kijken of daar niet een apart potje voor kan komen. In Amerika is dat veel beter geregeld en wordt door de maatschappij worden deze zaken gefinancierd. Omdat men vindt dat het belangrijk is om gerechtigheid hoog in het vaandel te houden. En zolang je als overheid die zelf soms fouten maakt, en dan niet bewust en opzettelijk, maar het gebeurt gewoon. Waar mensen werken worden fouten gemaakt. En als je fouten maakt en in de rechtszaal tegen de burger bereid bent het vingertje te heffen en te zeggen, zou je je niet schamen voor wat je hebt gedaan, dan vind ik dat als staat je hetzelfde moet doen en het voorbeeld moet geven. En dus ruimhartig moet zorgen dat vanuit de maatschappij deze mensen het recht krijgen om rechtsherstel te bewerkstelligen. En zolang je je handen ervan afhoudt, de fondsen er niet voor geeft, niet bereid bent deskundigen voor deze mensen te financieren, is dat niet juist. Dus zolang ik leef, blijf ik er net zo lang voor streven, voor vechten, totdat er een potje komt, financiën komen, op welke manier dan ook, om deze mensen ruimhartiger te kunnen helpen. Want kijk, mijn kantoor kan zich dat maar 1 keer in de zoveel tijd permitteren, want anders gaan we failliet en dat kan niet. Ik heb salarissen te betalen en gas, water, licht van dat kantoor enzovoort. Er moeten dus betalende zaken binnenkomen. Maar als we het ons 1 keer in de zoveel tijd kunnen permitteren om een zaak gratis te doen, dan doen we dat. En dat zijn de zaken die op dit moment in Nederland en in dit gebied door ons worden behandeld. Een paar jaar geleden hebben we het voor elkaar gekregen om in Bonaire 2 mensen die veroordeeld waren voor de moord op 2 broers, dat was een dramatische zaak, vrij te krijgen. Daar zijn we ook ruim 2,5 jaar mee bezig geweest. Ik heb 4 korte gedingen moeten voeren tegen de Nederlandse overheid, want Bonaire valt onder Nederland. 4 procedures, 4 kort gedingen, om uiteindelijk een schijntje te krijgen om die 2 jongens te kunnen bijstaan. Omdat Bonaire onder Nederland valt, hebben we recht op een toevoeging, gefinancierde rechtsbijstand. Iedereen die in Nederland het niet kan betalen, heeft recht op steun, financiële steun, door de overheid. Tot hoger beroep? Tot en met het hoger beroep, tot cassatie, tot Sint-Jutemus. En in Bonaire weigerden ze dat. Dus we hebben 4 maal een kort geding moeten voeren om uiteindelijk een klein bedrag te kunnen krijgen om de jongens bij te staan. Een spelongzaak. En die is gelukkig goed geëindigd. Godzijdank. Ja. Het was spelongzaak, wat zei ik? Die zijn niet. Oh, spelongzaak. Ja. Dat was de spelongzaak. Ja. Het was echt een plezier om jullie hier te hebben. Het was gezellig. Ik hoop dat, hoor. En, Mag ik nog 1 opmerking? Ja, zeker. Mag ik nog 1 opmerking maken voor de mensen thuis? Ja. Het is heel belangrijk dat wij in ons werk de steun krijgen van de bevolking op Curaçao als het gaat om het bijstaan van mensen die ten onrechte zijn veroordeeld. Ik weet uit meerdere bronnen dat er hier meer jongens onterecht vastzitten naast Vreelon Pieter. Die mensen staan wij, zoals Vreelon, gratis bij. Die betalen ons niet. Dat doen wij omdat het onze maatschappelijke plicht is, althans vinden wij, om deze mensen niet in de steek te laten. Dat de politiek daar op dit moment geen oog voor heeft, begrijp ik heel goed. Het is een lastig onderwerp, het is een
ondankbaar onderwerp, omdat de mensen thuis zeggen, ja, maar hij is toch veroordeeld. De meerdere rechters hebben daarnaar gekeken. Dat is zo. Maar ook in Nederland is gebleken dat ook rechters zich kunnen vergissen of soms niet de juiste feiten krijgen. Wij hopen dat we in ons onderzoek, en aan ons project zijn meerdere mensen verbonden zoals dokter Ricardo, die jarenlang belangeloos hun tijd steken om ons project te helpen. En we hopen dat we de medewerking krijgen van de bevolking om, als wij vragen hebben aan bepaalde getuigen, dat we die medewerking krijgen. Het gaat niet om ons. Het gaat om mensen die jarenlang mogelijkerwijs onterecht vastzitten. En daar kunnen we niet het hoofd voor afwenden. En ik hoop dat men begrijpt dat wij hier niet uit Nederland komen om onrust te creëren of te zaaien. Maar we zijn er voor de bevolking, voor de mensen die in de steek zijn gelaten, die nooit geloofd zijn, maar die er wel zijn. Hoe kwam het dat jullie het toch zien? We moeten eindigen, maar er kwamen nog meer vragen naar voren. Hoe kwam het dat jullie zien het? Ja? Maar hier hebben we ook advocaten. Wat gebeurt er? Wat is het verschil dan? We werken heel goed samen met een aantal advocatenkantoren hier. We zijn bijzonder vereerd dat we met hen samenwerken. En we moeten de handen ineens slaan. Ook met het OM. Ik heb van de week tegen meneer Ankelaar gezegd, de advocaat-generaal in de zaak Vrij Frollo Pieter, laten we samenwerken. Het OM en wij hebben een gezamenlijk belang. Als blijkt dat er jongens onterecht vastzitten, dan is er één belang. Dat moet worden geredresseerd. Het gaat niet om fouten aan te wijzen of mensen daarop aan te spreken. Want iedereen maakt fouten. Wij maken fouten, recherche maakt fouten. We zien soms dingen over het hoofd. We moeten de handen in elkaar zien te slaan in dit soort zaken om samen te werken. Zoals in de Spelonkzaak hebben we samen met het OM een fantastisch resultaat bereikt. We hebben 2 jongens vrijgekregen die het niet hadden gedaan. Dat kunnen we hardop zeggen. Dus ook met de advocaten hier werken we heel goed samen om dat gezamenlijk belang te dienen. En alleen zo wordt de rechtsstaat hier verbeterd. En de kwaliteit verbeterd. En krijgt de burger meer vertrouwen in die rechtsstaat. Zeker. Heb ik nog een observatie. Het is eentje die specifiek is van die zaak van meneer Schotten. Dus weet ik niet als jullie een reactie willen geven. Maar hij praat over die jammers. Zegt hij, en die jammers, zijn ze niet selectief? Vraagt hij nou. Of zijn ze niet aan het jagen op meneer Schotten? Want dat vraagt hij, want hij zegt terwijl bioscopen en banken ook jammers hebben vanaf 2010. Ja, dat hebben we geconstateerd tijdens onze bestudering van het dossier. Maar, goede vraag, en ik begrijp dat die vraag opkomt en dat daar behoefte is om onze visie op te krijgen. Maar dat moeten we laten totdat we in de rechtszaal het aan de rechters kunnen voorhouden tijdens het pleidooi. Dus aan het einde van de procedure komen we daarop terug. Het is wel een belangrijke onderzoeksvraag die wij ook bij het Hof hebben neergelegd. Dus de luisteraar die deze vraag stelt, legt de vinger denk ik wel op een zere plek. Maar dat is nu juist de reden dat wij aan het Hof hebben gevraagd, onderzoek dat nu eerst. Want als dat zo is, is dat ook voor de zaak van belang. Dus ook dat is een belangrijke onderzoeksvraag van ons geweest die we hebben geponeerd bij het Hof. Meneer Knoops. Ja. Mevrouw Knoops. Het was echt plezierig om jullie te hebben. Dank u zeer. Dank u wel. Ja, dus zou ik graag verder willen gaan met jullie. Maar oké, die tijd om te eindigen is gekomen. Heel hartelijk bedankt. Dank voor uw uitnodiging en ik hoop dat alle luisteraars veel wijsheid toegesproken krijgen van ons. En nogmaals, we zijn bijzonder vereerd dat we hier mogen zijn. En we hopen vaker te mogen terugkomen. Dankjewel meneer Knoops. Fijne dag verder en we hopen elkaar nogmaals te zien in deze studio. Dank u wel. Ja. Ja, dank. Esse tabata pareja Knoops, abogado ng manera na bisa renombra nung ene man no list wo di ture kaso ng
bufete de abogado nang aqui mi mesmo por alessa turbo sa mes por escucha ta quando nanta dengue caso aqui assim tá oyente nang mais outro ponto de enfoque nós temos conosco pareja Knoops de bufete de abogado Knoops aí na Holanda e nós sabemos por escucha quando ponto interessante bem dilante seguro com a atenção maneira opita visa e sustém como mistério do pueblo de Corsou mostrando o caso cuida curva danke